is heel sexy misschien voor je vriend of zo. Een melodie die hing er hieruit. Hoi allemaal, ik heb vandaag mijn derde AliExpress shoplog en review video voor jullie. Jullie vinden het super leuk en ik heb ook heel erg veel besteld. Al voordat de eerste video online kwam, had ik heel veel besteld. En ik zal vandaag even laten zien hoe erg dat is. Ik word er ook echt gek van. Ik ben nu ook gestopt met bestellen. Want deze hele tas zit vol. En ik sorteerde het eerst een beetje op beauty dingetjes en gadget dingetjes. Volgens mij is het inmiddels een beetje door elkaar. En deze hele tas zit vol. Ik maak wel alles open als het binnenkomt. Omdat ik gewoon eventjes wil zien van, oh, is het iets wat ik bijvoorbeeld heel graag eventjes nu wil bekijken of niet. Maar ik kijk er dan niet helemaal naar. Dus ik kijk even, oh, het is een maskertje. Of, oh, het zijn die oorbellen. Verder kijk ik er nog niet naar. Maar ik blijf ze wel gewoon openmaken. Ik weet dat sommigen het jammer vinden, maar dat blijf ik wel doen. Ik ga nu niet dus een selectie maken van wat ik vandaag ga laten zien. Maar ik ga het eruit pakken, zodat het nog een beetje een verrassing voor me is. En dan zoek ik op het moment zelf gewoon op wat de prijs van het product is. En hoe lang het erover heeft gedaan. Want ik schrijf op wanneer het binnenkomt. En ik kan in mijn app zien wanneer ik het heb besteld. Dus heb je zin in deze video, doe dan zeker een duimpje omhoog. En daarmee weet ik ook dat jullie graag een deel 4 zouden willen zien. En ga lekker los in de comments. Dat vind ik altijd super leuk. En dan ga ik er nu gewoon iets uitpakken. Ik heb besloten dat ik de prijzen vanaf nu ook in de beschrijving ga zetten. Bij de linkjes die ik ook voor jullie opzoek. Want ik heb zoveel dingen hierin staan dat het niet handig is om nu de hele tijd dat te gaan opzoeken. Ik begin met het eerste pakketje. En daarvan weet ik wel wat het is. Omdat dit het grootste pakket is wat ik heb gekregen. Dat is deze. Je kunt hier nu zien hier ergens hoe het eruit zou moeten zien. En in de beschrijving vind je dus de andere informatie. Unicorn stoppen. Ik wilde al best wel lang unicorn stoffen en ik weet dat de hype van unicorns nu al een stukken minder is, maar ik blijf het gewoon heel erg leuk vinden. En die stoffen zijn altijd best wel prijzig en deze waren geloof ik iets van 5 of 6 euro. En ze zien er voor zover ik weet best wel hetzelfde uit als ik had verwacht. Je hebt twee soorten unicorn stoffen. Eentje zie je heel erg veel, die vind ik niet zo mooi. En dit zijn degenen die ik wel heel mooi vond. Bij die verkoper waar ik ze heb gekocht hadden ze deze. Ze zijn best wel klein volgens mij. Ik ga ze even... Ik ga nu even mijn benen in de lucht doen. Oh my god. Wow. Hoor je het geluid? Dit is... Ah! Ik ben niet lenig. Nou. Oh. Dit zijn ze. Ik dacht dat ze te klein waren, maar eigenlijk zijn ze wel goed. Ik heb ze in de grootste maat die ze hadden volgens mij. Gewoon in mijn eigen maat besteld. Alleen het punt is, als je nu gaat lopen, kijk als ik beweeg. Die zit er niet heel erg goed in vast. Het is best wel dik, dus je denkt ik zit best wel vast. Maar ook weer niet, want ja, ik weet niet. Ze zijn niet heel praktisch dat je denkt ik ga even een wandelingetje maken. Als je aan het einde van de kamer loopt, dan red je dat eigenlijk al niet. Ze zijn super zweterig, dus niet lekker warm, maar echt zweterig. Je flipt er snel uit, de bodem is flut. Dus dit kan je puur kopen als je gewoon het leuk vindt om bijvoorbeeld als achtergrond neer te zetten of zo. Is dat leuk? In je kamer, zoiets. En dan valt het qua prijs ook nog wel mee. Ik haal ze nu weg. Maar dat zijn deze sloffen. Wel gewoon heel leuk als je dat altijd een keer wilde hebben om het dan een keer te hebben. Ik ga nu graaien en een ander pakketje pakken. Oh, deze heb ik nog niet opengemaakt, maar ik gok dat ik weet wat het is. En dat is iets wat ik niet nu in deze video wil gaan testen. Als dat het is. Je kunt hier zien. Ja, het is wat ik dacht. Dit heb ik best wel lang geleden besteld, dus het heeft er denk ik al wat langer over gedaan om te verzenden. Jullie kunnen dus hier beneden lezen hoe lang het heeft geduurd ook trouwens. Dat ook. Dit zijn haarkrullers. Die ga ik nu niet voor jullie testen. Ik ga wel even kijken hoe het eruit ziet. Hoe het werkt. Hier zie je allemaal van die filmpjes op Facebook over. En je... Ah, ik denk dat je je haar hier tussen doet. En dan laat je het los. Ah, ja. Wat grappig. Ik dacht dat het, wat ik altijd zag, dacht ik dat het door een soort van buisje ging. Maar er zitten stokjes bij. Ik zal nog even... Oh, wel! Oké, dat is dus wel zo. Het is wel open. Zo. Dan pak je een pluk haar. Niet heel praktisch. Schuif je het erop. En als je dat met nat haar doet, geloof ik wel dat het werkt. Ik weet alleen niet of het aanbrengen makkelijk is. Willen jullie dit terugzien in een Taste and Try aflevering, waarin ik dit soort dingen test? Laat het even weten in de comments. En doe dan ook even een duimpje omhoog. En ja, dit was niet duur. Volgens mij op Wish en zo heb je dit voor nog minder geld. Maar ik bestel gewoon lekker op Ali. Dan het volgende pakketje. Dit is volgens mij meer de tas met gadgets en niet echt per se girly dingen.
Dat is dit. Oh, dit is echt super saai. Dit is een screen protector. Ik denk dat ik hiervan niet eens het linkje in de beschrijving ga zetten. Want je hebt screen protectors die mat zijn. Je hebt spiegelachtige protectors. En volgens mij zit er eentje dat je geen vingerafdruk ziet. Je ziet het wel. Die dingen zijn altijd wel goed. Dus daar heb ik denk ik niet echt een linkje van te plaatsen. Is verder niet super interessant. Want al die dingen zijn ongeveer even duur en allemaal hetzelfde. Dus als je dat zoekt kun je gewoon lekker op Ali kijken. En dan pak ik nog even iets uit de gadgettas. Dat is dit pakketje. Oh, dit is geen gadget. Dit is beauty. Heel leuk. Heel leuk dat ik deze heb. Ik denk steeds van, oh, ik wil iets heel leuks, maar eigenlijk is alles leuk. Dat is deze zenuwminnenkwast. En ik heb er meerdere besteld. Maar bij deze verkoper heb ik er denk ik maar eentje besteld. Dit is hoe het eruit zou moeten zien. Vinden jullie het zeg maar fijner als ik de prijs en verzendtijd wel meteen in de video zet? Of vinden jullie het prima zoals ik het nu doe dat ik het in de beschrijving zet? Laat het even weten. Want ik mis het wel dat ik nu ook kan reflecteren op wat het heeft gekost en zo. En het is wat handiger met, wauw, met opzoeken. Dit is heel erg zacht. Ik zal hem even wat beter laten zien. Dit is de kwast. Super mooi. Je kunt hem alleen niet. Nee, je kunt hem niet neerzetten of iets. Ik zag dit op de Facebookpagina volgens mij AliExpress. Zei iemand van ja, kunnen we dit ook op Ali vinden? Ja, dat kun je op Ali vinden. Onder de 2 euro als het goed is. Super zacht. En ik hou zelf heel erg van korte kwasten. En eigenlijk zie je die bijna nooit. Dus het lijkt me heerlijk om of je contour mee te zetten. Het is extreem zacht. Sowieso elke kwast die ik ooit heb besteld op eBay of Ali. Ook een kwastenvideo van eBay. Die zijn top en zacht. Dus je kan je blush doen. Highlighter. Super. Ik ben ook benieuwd of ik verschil ga merken met deze. Of de kwasten die ik van andere shops heb gekregen. Maar die komt misschien in deze video. Dat weet ik niet. Misschien ook niet. Ik maak nog iets uit deze tas. Want als het goed is, is dit wel de gadget tas. Oh, dit is heel leuk. Dat is dit pakketje. Ja. Heel erg leuk. Deze vind ik echt super leuk. Kijk nou. Dit is wat je eruit zou moeten zien. Ik vergeet het steeds. Het klopt allemaal wel met hoe je het op het plaatje ziet. Oh, wat leuk. Die ga ik meteen opdoen. Ik vind dit zo schattig. Ik blijf het ook leuk vinden. Want ik denk altijd van, oh, het is een hype. Iedereen heeft het. Ik wil het niet. En dan uiteindelijk wil ik het ook. Het is ook heel leuk bij de haarstijl die ik nu heb. Zal ik het opladen? Ik vind het super cute. Ik laat het op. Dit is echt minder dan een euro. Hè? Je hebt hem ook in andere kleurtjes. Hier ben ik heel blij mee. Zouden jullie dit, even een poll, zouden jullie dit dragen in het dagelijks leven? Het is niet heel normaal of zo, maar eigenlijk is het wel super leuk. Ik vind hem heel leuk. Ik had er meteen nog een pakketje uitgepakt. Wat is dit? Ik heb geen idee wat dit is. Dat is dit pakketje. Dit is hoe het eruit kan moeten zien. Ah ja! Deze heb ik heel lang geleden mezelf in binnen gekregen. Dit is voor je eitje. Het zou wel heel leuk zijn als ik het even voor jullie zou testen. Ik hoop dat ik dat kan testen en aan jullie kan laten zien of dit werkt. Ja, dat ga ik wel proberen te doen. Ik moet straks eieren halen voor Luke, dus dan zou ik dat erin plakken. Moet je even goed je ei splitten. Zorgen dat het witte hierin komt en het gele hierin. Kijk, Ruf, als je je eitje gaat bakken. En dan denk ik echt wel dat deze werkt. Ik zal het even voor jullie in gaan plakken. Dat is wel heel erg leuk. Ik pak gewoon nog iets uit die tas. Oh, dit is echt een mega faal. Dit heb ik opengemaakt. Dit is echt verschrikkelijk. Dit is een heel leuk. Dit is hoe het eruit zou moeten zien, jongens. Dit. Zo moet het eruit zien. En kijk wat je krijgt. Verschrikkelijk. Kijk dan. Ten eerste, wie is Tita? Mijn en niet. Zitten zo dicht op elkaar. Of je moet misschien een heel kleine cup hebben, wat het wel zo is. Als ik dit aandoe, ja, kan ik niet laten zien. Het is heel sexy misschien voor je vriend of zo. Mede Tita hing er hieruit. Dit is echt belachelijk. Ook zo smal. Wie heeft er zulke smalle borsten? En dit is gewoon een soort van hobbywinkel. Elastiek. Dit is een elastiek wat in je joggingbroek zit. Hij is in ieder geval wel lekker groot. Maar dit is echt verschrikkelijk. Ik vind het heel erg. Ik heb wat meer dingen dit keer. Want ik ga er ook wat sneller doorheen. Dit is een badpak. Die komt in een speciale badpakkenvideo. Ga ik niet meer kijken. Dit was goed ook een badpak. Als je een badpakkenvideo wil zien, hou zeker mijn kanaal in de gaten. Ik wacht nog op één badpak. Dus ik kan de video nog niet opnemen. Dan even een leuke gele envelop. Die hadden we nog niet deze video. Dat is wel leuker denk ik. Ik vind jullie dit leuker, want ik heb geen idee wat er gaat komen. Dus dat is misschien wel leuk. Een telefoonmoesje. Die is echt heel schattig, ja. Kijk, van Pusheen. Het is een hardcase. Gewoon een hele simpele hardcase, maar wel een mooie kleur. Ligt er niet lelijk op. Superleuk. Ik ga die nu even... Dit is trouwens hoesje uit de vorige video, die sticky selfie case. Je moet eigenlijk het beschermlaagje erop houden, want hij plakt inderdaad niet meer die van mij. En als ik hem schoonmaak met water, plakt hij ook niet heel erg goed meer. Dus dat is heel erg jammer, want hij was heel leuk. Hij is ook heel lelijk geworden. Dus nu is het tijd voor een ander telefoonhoesje. Cute! Ik
cute. Ik hou meer van doorzichtige hoesjes omdat je dan een roze er doorheen ziet. Hij toont een beetje cheapy ook wel, vind ik. Maar wel heel erg leuk. Ik heb hier nog meer telefoonhoesjes. Ging deze video heel snel, volgens mij wel. Maar mijn batterij is leeg en ik moet over een half uur weg. Dus ik heb geen tijd om hem op te laden. Dus ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Er komt heel snel weer een deel 4 aan. Bij 1000 duimpjes omhoog. Bij 1000 duimpjes omhoog komt deel 4 online. Of ga ik hem opnemen. Dat in ieder geval komt hij dan heel snel online. En laat zeker een leuke comment achter. Vergeet niet te abonneren. En dan hoop ik dat ik je zaterdag om 9 uur weer zie met een andere hele leuke video. En misschien tussendoor nog met een extra video. Bedankt voor het kijken. Doei!